Het niet landelijk toepassen van de nieuwe werkroosters van het Korps Politie Suriname bevalt de Surinaamse Politiebond SPB niet. Vandaar dat de organisatie dreigt met acties. Het werkrooster gaat per vandaag in. De SPB is de mening toegedaan dat in het rooster een betere rustperiode is ingebouwd voor de politieambtenaren. Echter wordt er proef gedraaid met dit rooster in enkele resorten in verschillende regio's. De bond is van mening dat hierdoor de relatie tussen de politiebond, de korpschef en de minister van Justitie en Politie erg verstoord is geraakt. Er zou ook een gesprek zijn met de minister, de korpsleiding en het bestuur van de bond op Republiek dit weekend. Echter heeft de minister afgezegd, maar vergadert wel met de korpsleiding. Het bestuur vindt de houding van de bewindsvrouw niet correct, zegt bondsvoorzitter Raoul Hellings. De minister heeft enerzijds gezegd, die meeting gaat niet door, maar dan trekt ze zich wel terug met de korpsleiding. Het geeft reden om te vermoeden dat de minister bezig is te hokken met de korpsleiding. Of het waar is, weet ik niet. Maar althans, bij ons werd de indruk gewekt dat de minister bezig is te hokken of te samenzweren met de korpsleiding tegen de Surinaamse politiebond. Toch, ze was een tijdje met de secretaris aan de telefoon. Op den duur ben ik erbij gekomen en ik heb de minister gezegd, voor mij kan dat niet. En dat was reden voor de minister om de telefoon in mijn oor neer te leggen. En op basis daarvan hebben we dus ook toen besloten, we gaan een persconferentie beleggen. En we gaan de media informeren over vervolgstappen van de Surinaamse politiebond. We bereiden de samenleving ook erop voor. En we hebben in ieder geval van maandag aanstaande een spoed ALV gepland. En we gaan het overlaten aan de leden van de Surinaamse politiebond om te beslissen hoe verder. En wij van de politie in ieder geval zijn niet verantwoordelijk voor datgene wat besloten wordt tijdens die ALV. Omdat we kosten nog moeite hebben bespaard om een speaking terms te blijven met de werkgever. Hellings zegt verder dat het werkrooster al eens is gebruikt en dat het niets nieuws is. Het wordt binnen het overheidsapparaat al gehanteerd. Hellings begrijpt daarom niet dat het niet bij de politie kan worden toegepast. Hij is de mening toegedaan dat bij de politie aan slavenarbeid wordt gedaan en de korpschef is niet te vinden voor dialoog. Het is niet iemand die bereid is om te communiceren. Het is iemand die in feite als een despoot te werk wil gaan. Ik ben het. Ik ben het, ik ben de korpschef en ik kan maar bepalen. En ook al wat er besloten is, als ik vind dat ik iets niet tolereer, dan ga ik het torpederen of dan ga ik het tegenwerken. Niet op basis van argumenten, maar op basis van het feit dat ik korpschef ben. Ik bepaal en daarmee basta. Dat is het uitgangspunt van Daniel. En dan gaat men zich zogenaamd beroepen op die militaire trant. Maar men vergeet dat dat punt in principe een dode letter is. We zijn ten eerste geen militaire organisatie. Dus we gaan geen discipline volgens de militaire trant hanteren waarbij je eerst moet uitvoeren dan moet beklagen. Omdat ons in de opleiding is geleerd dat we onze ratio, onze grijze massa moeten gebruiken in alles wat we doen. Toch? En mutatis mutandis verwachten we ook van die korpschef dat wanneer ze beslissingen neemt, dat ze rekening moet houden met het algemeen belang en dat ze haar ego maar even terzijde moet leggen. Aldus bondsvoorzitter Raoul Hellings. Het niet landelijk toepassen van het nieuwe werkrooster van het Korps Politie Suriname bevalt de Surinaamse Politiebond niet. Vandaar dat de organisatie dreigt met acties. Minister Jennifer van Dijk-Silos van Justitie en Politie heeft in een reactie aangegeven dat zij het betreurt dat er een conflict is met de SPB over het dienstrooster. De minister zegt nog steeds open te staan voor dialoog.